Tientallen mensen in het Noord-Hollandse Zwaanshoek zitten met enorme economische ellende opgezadeld. Degene die daar vermoedelijk verantwoordelijk voor is, die staat op bewakingsbeeld. Omdat een aantal van de gedupeerde Pools is, ondertitelen we nu in deze taal. Metershoge vlammen. Omwonenden die tot in de verre omtrek asdeeltjes zien neerdalen. Dat er een enorme brand woedt zondagochtend 7 april in Zwaanshoek is niet te missen. Maar hoe desastreus de gevolgen van de brand zijn, wordt pas bij daglicht goed duidelijk wanneer blijkt dat het bedrijfsverzamelgebouw aan de Spieringweg niet meer te redden is. Zo'n 80 huurders, mensen die er hun spullen opsloegen, hun bedrijfje runden of er woonden, zijn alles kwijt. Ik weet het gewoon even niet. Dat waar je al die jaren hard voor werkt, is nu weg. Ik maak stijgers en meubels. En de lood stond net vol met spullen die aankomende week uitgeleverd moesten worden. Ja, dat is dus een drama eigenlijk. Ja, best wel. Wanneer de eigenaar van de loods hoort dat er vermoedelijk sprake is van brandstichting, reageert hij geschokt. Ik ben jarenlang dag en nacht bezig geweest om dit op te bouwen. Ik beschouw dit als mijn pensioen en nu is alles weg. Wonderbaarlijk genoeg blijven er bewakingsbeelden met geluid bewaard, waaruit blijkt dat deze man vermoedelijk verantwoordelijk is voor de brandstichting. Hij is niet een van die 80 huurders. Feit is dat zo'n 10 minuten na zijn vertrek uit de richting waar hij verdween opeens knallen zijn te horen. Niet veel later zien we de eerste rook. Binnen de kortste keren loopt het helemaal uit de hand. En zie je geen hand voor ogen meer. En de politie in Noord-Holland wil uiteraard heel graag achterhalen wie we daar zagen of wie dat kan zijn. En waarom diegene daar brand zou willen stichten. Eerste dat opvalt aan deze man is natuurlijk de broek met twee reflecterende strepen die hij draagt. Maar kijk vooral naar zijn gezicht. En nu aan de telefoon mevrouw Boudewijn. Deze man heeft mogelijk hulp gehad. Ja, daar lijkt het inderdaad wel op. Want nadat we ook beelden van buiten bekeken, blijkt dat de man samen met iemand anders naar het pand is gekomen. Die is in de auto buiten blijven zitten, maar we willen uiteraard heel erg graag achterhalen wie dat geweest kan zijn. Vooral als je realiseert dat zo'n 80 mensen gedupeerd zijn door deze brandstichting, er levens op het spel zijn gezet en alle schade bij elkaar tot in de miljoenen loopt. Duidelijk, mevrouw Boudewijn, we gaan naar de beelden van de auto van de verdachte kijken. Die auto komt zondagochtend 7 april op hoge snelheid over de Spieringweg gereden, daar in Zwaanshoek. Het is vermoedelijk een Opel Corsa met een bouwjaar tussen 2001 en 2006. De bestuurder stapt uit en loopt langs de loods. De bijrijder blijft zitten. Die lijkt te roken en op een telefoon te kijken. Vermoedelijk dezelfde man die we net binnenzagen gaat hier weer terug naar de auto. Er lijkt overleg te worden. Daarna gaat de man het pand weer in. Niet lang erna komt hij weer naar buiten en vertrekken de twee. Ze gaan er uiteindelijk zo snel vandoor dat verderop op de Spieringweg alleen nog een schim van de auto te zien is. Binnen zien we binnen de kortste keren meer licht, mogelijk de eerste vlammen. Heeft u enig idee van wie deze auto is, wie er die 7e april in zaten of waarom er brand is gesticht? Of vermoedt u iets over deze man? Laat het dan alstublieft weten. Allemaal mensen die dus heel hard hun best deden om hun brood te verdienen, zijn al hun spullen kwijt. U kunt trouwens ook een tipformulier invullen op de site. Ook anoniem tippen kan uiteraard. Bel dan 0800 7000 van M. Dat is niet van de politie. En ook zij zijn te mailen. Kijk dan op meldmisdaadanoniem.nl.